De koning op de knieën, een doodsbange held. De trouw zelf wordt verraden, verraden voor geld. De vriend wordt verlaten, de liefde gehaat. Zelfs zijn drie beste vrienden zijn niet tot waken in staat. Hier in de hof van het lijden waait een ijskoude wind. De God aller goden keert de rug naar zijn kind. De God aller goden keert de rug naar zijn kind. De redder der mensen wordt zelf niet gered. Zie, de hoorder van bidders gaat zelf in gebed. Zijn stem breekt de stilte. Heer, is het niet mogelijk dat gij de volle beker van het lijden laat voorbijgaan aan mij? Och Vader, ik bid u niet dat mijn wil geschiedt. Laat mij maar volbrengen wat u mij gebiedt. Zijn angst wordt intenser. Zijn lichaam zweet bloed. Maar de angst kan niet winnen. Zijn liefde wint het voorgoed. Daar loopt hij, mijn redder. Zie, hij komt dichterbij. Ik schuif wat naar achteren. Maar hij loopt rechtstreeks naar mij. Dan geschiedt hier een wonder. Het gebeurt langzaam, maar zeker. Hij geeft mij een briefje. Ik geef hem mijn schuldenbeker. Verbaasd zie ik hem vertrekken. Met mijn beker in zijn hand. Ik open het gekregen briefje. En lees. Je bent welkom in mijn vaderland.